Wij zijn de kinder- en jongerenrechtswinkel. Wij geven juridisch advies aan kinderen en ook ouders op allerlei rechtsgebieden, arbeidsrecht, strafrecht, persoon- en familierecht. Ze kunnen bij ons terecht tijdens een spreekuur. Wij geven ook informatie op basisscholen en middelbare scholen. En wij gaan 1 keer per maand gaan we naar Icarus en 1 keer per maand naar Keerpunt om ook de jongeren die uit huis geplaatst zijn of jeugddetentie zitten juridisch advies te geven. Wat voor onderdelen doen jullie vandaag bij deze zaak? Nou, we hebben een heel mooi rad. Mensen kunnen aan ons rad draaien en op die manier gaan wij vragen stellen aan hen. Als ze een goed antwoord geven, krijgen ze een leuk prijsje. En op die manier proberen we zo wat meer informatie te geven over wie wij zijn, wat wij doen en over de kinderrechten. Het is heel leuk om te zien hoe alle kleine kindjes hier met hun handjes helemaal gek worden van de verf. Ze kunnen hier hun handjes op ons doek zetten en op die manier hebben we wel een leuke banner voor binnen ons kantoor om het op te fleuren allemaal.